Vraag het aan ons, hou een referendum hier. Vraag aan ons van willen jullie meer natuur? Willen jullie graag meer bomen in het landschap? Vraag dat aan ons. Dus ik noem een voorbeeld. We hebben een klimaatprobleem. We kijken wat alle Friese dorpen willen doen als oplossing voor het probleem. Dan komen er prachtige voorbeelden. Dan komt er zon en dan komt er wind. Maar dan komt er ook circulaire economie, dan komt er voedsel. Dan zeggen mensen, we gaan gewoon energie besparen. Of we kopen minder spullen van Alibaba uit China. Dus dan komen er hele andere oplossingen als dat je denkt van... oh, we hebben klimaat, dus we moeten zoveel terawattuurtjes opwekken. En dat vertrouwen, als je dus vertrouwen hebt in de meanskip... dan ontstaat er ook een nieuwe dynamiek. Ach, die Friezen. Een heroïsch militair verliezen hebben ze bepaald net. Maar een van de weinige slagen die ze eer woen hebben, mooien ze, ook al is het haast zo'n 100 jaar lang, nog graag alle jaren betinken. Likwols, net als steende de grutte wutten, hebben de meeste mensen net een soort op met ideeën over oude of nieuwe autonomie van Friesland. Maar als je alle skepsis, romantiek of orenkleurkes even om de slag bij Wijns uitkom je, bleef er wel een nieuwsgierig verhaal oer. Want het opkeren van de Hollanders in 1344 wie een wichtige markering van een periode die we nou de Frieske vrijheid nemen. En die duurde om een eind van de middeleeuwen. In die tijd was Friesland de enigste regio in West-Europa die net onder een centraal feodaal gezag voerde. Sterker nog, de Friezen hadden ook een sterk eigen centraal bestuur. Via alle jaar lokaal oerlis en uitwisseling van ideeën tussen de gebieden waren er besluiten genomen over de regels die de inwoners hadden houden moesten. Maar wat goeie wil, zo'n je ze kennen, die Frieske vrijheid wie een soort van plotte, heel directe democratie. En gewoon mensen willen dat die wijze van besturen nog altijd in het Frieske DNA zit. Deze Frieske slag kwam nog eens helder van het licht door de provinciebestuur nevens boeren wat al te rimpen mooi nieuwe stikstofregels op het algemeen kwamen. Zonder meer had oorlissen. Wat dan nou? Zonder oorlis? Je handtekening gaat van tafel en alles boven je zet maar meteen in je bijna. We kunnen het alleen nog maar oplossen als we het mooi met elkaar oplossen. Vandaar dat wij het besluit genomen hebben om de beleidsregels in te loeken. Dank u wel. Zo gaat soks in Friesland. Maar daarmee is de argwage nog net verdwenen. Net richting provinciebestuur en al helemaal net richting Den Haag. En uit onderzoek wordt daar gewoon duidelijker dat er op het platteland ik wel reden tot onvrede is. Verklaarbaar absoluut en terecht op een aantal punten ook zeker. Dat zei hoogleraar Casper van den Berg. Die onvrede zou roegwaai 3 oorzaken herkennen. Misschien is het platteland net goed genoeg voor het Sjenwurgen. Misschien is de rijkdom net eerlijk verdeeld. En misschien wordt de plattelander net van vol onzien. En dat zijn dus sentimenten, dat zijn beelden. En in de wetenschap is natuurlijk onze taak ook om na te gaan of dat soort sentimenten ook kloppen. Nou, sentimenten over ondervertegenwoordiging, daarvan weten we, die zijn terecht. Sentimenten over herverdeling, dus het deel van de taart wat je krijgt, die zijn ook terecht. En sentimenten over voor vol aangezien worden,
Dat is natuurlijk moeilijker te objectiveren, maar daarvan weten we wel dat uit allerlei surveyonderzoeken, wetenschappelijke onderzoeken, dat inderdaad dat idee van heeft Den Haag of heeft het centrum, maakt niet uit in welk land, hebben die oog voor wat er bij ons in de regio speelt, worden onze zorgen en noden serieus genomen, dat minder is. Is ons huidige democratische bestel ertoe in staat om hier doorheen te komen? Nou, de druk op het politiek bestel, op het democratisch functioneren van ons bestel, die is natuurlijk nu heel groot. Dus het is logisch, en het is ook denk ik heel gezond, dat mensen gaan zoeken naar alternatieve manieren. Een combine. Maar hier kom jij vaak. Even knielen voor het monument. Maar dat doe ik vooral s'avonds om 12 uur. Een van die mensen die het op ziek is naar alternatieve vormen van democratie is Rianne Bouma. Zij wil, krijgt als hier eeuwenlijn op badden, volle meer gebruik maken van de wisdom of the crowd. Dus meer skippelijk gevoel van wat echt belangrijk is in het leven. Via de methode van deep democracy kan die wijsheid aanboren en aansprutsen worden. Alle belanghebbenden of alle betrokkenen. Volgens mij, als ik goed heb gezien wat ik zie gebeuren op het moment dat je echt gelijkwaardigheid laat ontstaan tussen mensen. Dus je doet zo'n deep democracy proces. Kom je uiteindelijk op een plek waar je echt wijsheid kunt verzamelen. Maar het zit hem dus er niet in om grote groepen mensen te horen. En daar maar uiteindelijk aan een bureau wat van te brouwen. En te hopen dat je iedereen zoveel mogelijk... Volgens mij zit het me erin dat je met een kleine groep mensen in diversiteit... en die laat je op een vraagstuk bedenken. Die komen vanzelf wel op die ideeën... die je wilt onderzocht hebben of bedacht hebben... waardoor je de juiste oplossing ook krijgt, zeg maar. Ja. En dat zou je op heel veel dingen kunnen zetten. Old fashion. Deze hingen nog, maar het is echt het lekkerste gemalen. Bouma leert heel erg in the wisdom of the crowd. En, denkt ze, als het ergens kan, is dat hier, in Friesland. Ja, ik weet niet. Die saamhorigheid is groter. Mensen overleggen op een andere manier, zonder allemaal bijzuig, zonder allemaal moeilijk doeneritis. Mensen willen dus wel mooi praten. Maar krijgt dat wordt heel iets moeilijker, omdat meer en meer besluiten naam worden in onzichtbare tussenlagen. Dit geen goede democratische controle is. Als je het hebt over het Huis van Thorbecke, hebben we 3 verdiepingen en die vertegenwoordigen de 3 hoofdbestuurslagen, dus het Rijk, de provincies en de gemeenten. En dan hebben we de waterschappen, ook heel belangrijk. En de afgelopen jaren zien we dat eigenlijk telkens als er een nieuwe wet gemaakt wordt, dan kiezen we ervoor om die wet uitgevoerd te laten worden. Niet op het lokale niveau, niet op het provincieniveau, maar in die tussenruimte daartussen. En dan denk ik aan veiligheidsregio's, dat soort organen. Ja, omgevingsdiensten, arbeidsmarktregio's. Eigenlijk op alle terreinen heb je wel een eigen regio-indeling. Maar het is ook de schaal waarop we precies geen rechtstreeks democratische verantwoording georganiseerd hebben. En zo is er linkende waai een verschil kwam tussen policy en politics. In de politics debatteren ze om het volst. Als het beleid, de policy, meer en meer in die skimmige tussenlagen maken wordt. Van den Berg pleit het voor een bestuurlijk experiment in Friesland en Zeeland. Breng al die onzichtbare policyorganen waarom bij de politics, in het provinciehuis. En dat wil niet zeggen dat wat er in die samenwerkingsverbanden gebeurt, dat dat niet deugt of dat dat nergens toe leidt. Maar het wil wel zeggen dat het voor inwoners en voor gemeenteraadsleden op afstand is komen te staan. En als je dan ook constateert dat heel veel op de schaal van de hele provincie gedaan wordt, dan moet je kijken waar daar dan kansen liggen om dingen beter te doen. Komt die politics dan ook meer Absoluut. in het provinciehuis terecht?
Dat is natuurlijk wel het idee. Maar dan nog hoor je politiek en werkelijkheid. De geur van fluitenkruid, ja, als ik dat ruik, dan dat is herinneringen, jeugdherinneringen. En dat gun ik kinderen. En vooral kinderen, ik gun het ook zeker volwassenen, maar ik gun het vooral kinderen. Herma Lenten en haar man Johannes Lancaster kochten een perielien onder Rongen versnits een oude pleats en ontwikkelen Jerusalem de stadsborkerij. Een soort jonge stel binnen er jaloers op en zo'n dat ik wel graag willen. Maar die versjuggen had dan goed, zei ze dat twa. Het liek het mooi en dat is het beslist ik, maar daarmee heeft het voorlopig ik wel zijn. Eerst het mooie plaatje. Je wil laten zien van hoe de generaties voor ons en in de toekomst nog op een goede manier kunnen leven. En wij denken zelf van dat kan heel mooi op een boerderij. Want een boerderij is een plek waar dingen groeien, dingen weer sterven. En dat vertelt het verhaal eigenlijk van de kringloop. En dat idee, ik denk dat dat een beetje uit de samenleving is vertrokken. En juist dat verhaal van circulariteit, dat dingen niet oneindig kunnen groeien, dat laat je zien op een boerderij. En vandaar een stadsboerderij. Nee, eigenlijk niet. We hebben hier heel veel verschillende onderdelen. En we zijn vorig jaar gestart met de onderdelen camping, kleine natuurcamping en het streekproductenwinkeltje. En wij zoeken naar manieren waarop we deze plek kunnen delen. En tegelijk als bedrijf, want dat zijn we zijn geen stichting, we zijn een VOF... ons staande te kunnen houden en door te ontwikkelen om het nog mooier te maken. Maar dat blijkt nog net zo makkelijk. Regels zitten vaker in de waai als dat ze helpen. Johannes adviseerde dwarpen in Friesland die bij gelijk een energiecoöperatie of een dwarpstuin opzetten willen. En weet wat voor hindernissen je dan niet meer moeten. Oeral rent iets in hetzelfde probleem aan. Nou, je ziet altijd, als je een initiatief neemt, dan is daar geen beleid voor. En dat is eigenlijk het eerste wat je hoort. Je zegt, hallo, ik heb een leuk idee. En dan zeggen ze, ja, dat kan niet, want er is geen beleid. En dan denk je van, ja, maar het is toch heel belangrijk. Want het is maatschappelijk en het is duurzaam. En we moeten iets met de landbouw en we moeten iets met energie. Nou, en dan merk je eigenlijk dat je het gewoon direct tegen heel veel muurtjes aanloopt. En toen ik hiermee begon, kende ik dat systeem ook nog niet zo goed. Maar dan ontdek je al gaandeweg dat er dus een heel systeem zit. En dat eigenlijk gebouwd is om de wereld zoals die nu is. En dat oude systeem, dat is gewoon heel sterk. Dus op het moment dat je geen vernieuwing nodig hebt, dan is dat ook niet per se een probleem. Dus als je zegt van nou, we hebben wegen en sporen en dat moet 1 keer in de 10 jaar vervangen worden, dan werkt zo'n systeem prima. Alleen de tijd, en dat begon 15 jaar terug ook al, de tijd die vraagt nu om transities. De landbouw vraagt om een transitie, de energie vraagt om een transitie, de democratie vraagt om een transitie. De zorg zit in een crisis, dus die transities zijn nodig omdat er een aantal problemen zijn ontstaan. Ja, en die moet je dan oplossen. En daar heb je dus een nieuw systeem voor nodig. En die moeten we dus bouwen. Ireland has spoken with a clear, strong voice. And this afternoon, Dublin Castle was packed with those who wanted to shout about it. Ierland uit de schroeven. Abortus wordt eindelijk uit de baan hellen. De blijdschap van de Ieren betreft net alleen nog de uitkomst, maar vooral ook de wijze waarop het besluit daar staan kwam. En ik vind het nog steeds magistraal mooi dat daar speelde al 39 jaar het probleem voor de abortuswetgeving. Men kwam daar politiek niet uit. Het morele stuk en geloof, et cetera, dat bleef maar een padstelling hebben. En toen is er dus ook een groep inwoners opgestaan die heeft gezegd, we gaan de Citizen Assembly organiseren. En daarbij hebben ze dus ook 99, geloof ik, of precies 100, ik weet het niet meer, maar inwoners van alle elan en grootste diversiteit mogelijk. En die hebben dus uiteindelijk een advies uitgebracht, die hebben kennis opgedaan, besluiten genomen, advies uitgebracht. En dat is middels uiteindelijk een referendum. Dus dan krijg je een tweede democratisch proces.
is het politiek vastgesteld. Dus de politiek wilde dat eigenlijk ook nog niet beslissen. Die is daar nog... Nou, en toen kwam er dus na 39 jaar eindelijk een einde aan de impasse. Votes in favor of the proposal 1,429,981. Het Ierse referendum inspireerde tot de eerste Friese burgertop. Ik hoorde van dat systeem en toen dacht ik, we gaan iets organiseren wat democratische vernieuwing bevordert. 43 mensen, zoveel statenleden zijn er. 3 weekenden, echt opsluiten met elkaar. Je komt er samen uit, je zegt wat je nodig hebt, wij gaan het regelen. En zo kom je tot je wijsheid van de groep. En tot het moment dat je echt denkt, oké, nu weten we genoeg, nu gaan we een advies uitbrengen. In 2019, begin 2020, komen de 43 burgers 3 weken bij elkaar. Met de opdracht om goede dingen makkelijker te maken voor een bloeiend Friesland. En zie je verder zelfs maar uit wat het dan precies ook gaan had en hoe dat dan advies onder provinciebestuur leren kennen. Ja, het zijn er best veel, maar gelukkig inderdaad wel, ja. Oh, dat is wel heel grappig inderdaad. Wat is nou die Friese burgertop? Het is een experiment. Het is volgens mij in Nederland op de manier waarop wij het nu gaan aanpakken nog nooit eerder gedaan. De burgertop wil zelfs uitvinden wat het allerwichtigste voor de inwoners van Friesland is. En dan moet een concreet advies komen dat het provinciebestuur 1 op 1 overnemen kan. En het provinciebestuur zei, fantastisch idee, gaan we doen? Ja, natuurlijk. Nee. Uiteindelijk is besloten, het komt net als een gewoon agendavoorstel vanuit de ambtelijke organisatie op de agenda. Dus commissievergadering. En dan is het de vraag of ze aan de hand van die commissievergadering beslissen, hier wordt ook een besluit over genomen. Maar het wordt in elk geval officieel in behandeling genomen. Ja, precies. Ja. Waarom naar de praktijk? Hypotheek en oorleningen, zoals voor een grootzinnig dak, drukken zwier op het ideële project. Ik hien ze erop rekenen dat vrijwilligers mij helpen konden het dream te realiseren. En dat ken ik wel, maar alleen nog als die geen uitkering hebben. Ik wist een ding. Deze mensen die een uitkering hebben, die hebben dus te maken met de gemeente. Die kunnen een beetje terug in het ritme komen. Die kunnen inspiratie opdoen. Sociaal met elkaar zijn. Hè? Maar dat mag niet, want wij hebben een winstoogmerk. Dus deze mensen mogen van de gemeente niet meedoen aan onze meewerkdagen. Als je een nieuw idee hebt en je hebt een raar plan wat nog niet bekend is, dan moet je gewoon heel veel bruggetjes over voordat je daar eindelijk een keer kan komen. Dat is wel wat je heel erg ziet. Bij bijna alle initiatieven die iets willen ontwikkelen, is gewoon echt hartstikke moeilijk. Ja. Mensen vragen bijvoorbeeld ook aan ons wel eens van, worden jullie ook zorgboerderij of zijn jullie ook zorgboerderij? Ik denk dat wij dan weer een hele stichting daarnaast op moeten tuigen. En we hebben net alles voor elkaar, zeg maar, bedrijfsmatig. Maar dan moet je daar weer iets apart voor optuigen. En ja, met alle bijbehorende administratie en regels. En dan ga je weer. En daar hebben wij niet de energie voor nu. Net alleen nog hier rennen ze het zien allerhande bestuurlijke problemen aan. Ik heb oren plakken in Friesland. Eens elk dorp dat zelfs initiatief neemt en wat wil. Een aantal initiatieven lukken, maar heel veel initiatieven lukken niet en die starten niet eens. Omdat het systeem zo gebouwd is dat als je veel geld hebt en veel macht, dan gaat het lukken. Maar ja, een vrijwilligerinitiatief heeft dat niet. En dat is heel zonde. Maar waar rint dat dan op vast? Wat is dat dan? Ja, nou, we hebben het dan over het oude systeem, maar wat is dat dan? Ja, nou je kan eigenlijk zeggen dat het, om het samen te vatten, want het is natuurlijk een heel groot verhaal, maar het is met name het bestuurssysteem wat neerkomt op we moeten sturen. Maar als jij dus vrijwilligersinitiatief hebt in de samenleving en vertrouwt op de samenleving, dan kan je ook zeggen, we laten het stuur gewoon los. We hebben een bestuurssysteem waarin we gewoon meegaan
op de stroming van de samenleving. En als je daarop vertrouwt, en ik vertrouw erop, dus ik weet dat de vrijwilligers en de initiatieven dan goede plannen maken. En op basis van dat vertrouwen kan je dan eigenlijk een nieuw systeem bouwen die eigenlijk de context creëert waarin die initiatieven kunnen bloeien. Wat sterkt is dat dorpen of orenvrijwilligers mooie duurzame initiatieven die goed binnen voor de mierskip net van de grond krijgen. En projectontwikkelaars die het in het algemeen meer voor haarzelf op een lab binnen, dat wel kleerspelen. Het hele systeem is economisch zo gebouwd op mensen met geld en macht. En dat is eigenlijk een beetje, om het samen te vatten, het is natuurlijk niet zo zwart-wit. En als je dus een vrijwilligersinitiatief bent, dan heb je A, geen geld en B, geen macht. Dus dan moet je dat helemaal opnieuw opbouwen. Maar dan is de vraag, hoe? Nou, we hebben daar iets voor opgericht, een aantal duizenden jaren geleden. Dat was de overheid. Toen dachten we met z'n allen, zullen wij nou niet een organisatie bouwen die dat algemeen belang kan behartigen? Dus eigenlijk is de overheid de partner van die vrijwilligersinitiatieven. Dus die kan prima, die heeft geld en die heeft macht. Dus op het moment dat het belang van een vrijwilligersinitiatief gelijk en synchroon loopt met de overheid, dan zou je kunnen zeggen, klik, en nu gaan we op die manier verder. Maar waarom lukt dat niet? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk dat dat ook voor een stuk heel veel mensen zien het wel gebeuren, maar hebben toch niet de doorzettingskracht om dat oude systeem om te toveren tot dat nieuwe. Is die wisdom of the crowd afdoende gewaarborgd in ons systeem? Ik zie dus eigenlijk geen fundamenteel verschil tussen wisdom of the crowd en gewoon goed lokaal bestuur door middel van de vertegenwoordigende democratie. Want ook in de tijd van de Friese vrijheid, waren het de dorpsoudsten en de hoofdelingen die onder de boom in Aurich bij elkaar kwamen om daar met elkaar afspraken te maken. En dat was heel egalitair. En daarbij kon iedereen zijn argumenten naar voren brengen. En werd ook met minderheidsargumenten rekening gehouden. Maar het waren wel ook afgevaardigden van. Het zijn allemaal ingrediënten die we door schade en schande door de eeuwen heen met elkaar hebben afgesproken van oké, en daarvoor is die vertegenwoordigende democratie werkt die goed. En daarom zou ik veel liever inzetten op het meer mensen laten meedoen aan het bestaande politieke proces. Meer mensen proberen te activeren om politiek actief te zijn, om te gaan stemmen. Om in die zin ideeën aan te dragen aan hun volksvertegenwoordigers dan om allerlei, zeg maar formele status te geven aan allerlei niet vertegenwoordigende collectieven. En we zijn eigenlijk over 3 doelstellingen voor de provincie zijn wij het eigenlijk al vrij snel eens geworden. Na 3 weken intensief oerlis is de burgertop eruit en komt mooi een manifest. Een heldere oproep aan het provinciebestuur om hem volle meer in te spannen om elke nie een takong te jan, dat zoen eten en een zoene libbestiel. Het lijkt me heel mega complex. Dat is het op zich ook. Maar je hebt wel in 3 weekenden een verdomd mooi manifest liggen. Wat inhoudelijk sterk is. Dit is wat we willen. Dit vinden we belangrijk. Even kijken. We stellen aan het provinciebestuur het volgende voor. Maak ruimte voor experimenten in zowel ruimtelijke als milieubeleid. Maak fysieke plekken aan waarbinnen te maken afspraken kan worden geëxperimenteerd. Stel een groene route op met hierin een overzicht van bestaande initiatieven op het gebied van gezond en gelukkig leven in de Frieske mierskip. Wij geven hier zeker heel serieus gezien duim op. En nu loopt het anders. Ja. Wat is er gebeurd? Nee, er heeft geen besluit plaatsgevonden. Ja, en de gedeputeerde zei eigenlijk, nou, dit doen we al. Wat deels waar is. Maar ook een heel groot gedeelte niet.
eigenlijk het meest basale wat erin staat, gebeurt nog niet. Dat vind ik echt heel erg. Dat vind ik daar sla ik gewoon voor vast. Want nu heb ik indirect meegewerkt aan die teleurstelling die er altijd al is. Terwijl dat was juist niet de opzet. Je moet heel veel vertrouwen ook hebben om dat te durven in de handen van die mensen te leggen, denk ik. Zo'n besluit. Als wethouder of als bestuurder. Nou ja, het wordt niet, ik denk dat het niet wordt gezien dat meerdere hoofden meer weten dan één hoofd. Ja. Dus het recht dat je hebt als wethouder omdat je gekozen bent, is alsof je alles weet. En wat jij belangrijk vindt, dan dus nu ook voor andere mensen moet gelden. Maar er is dus maar één hoofd. Het is toch fucking jammer. En dat juist die diversiteit, juist degene waarvan je normaal zegt... Ja, maar ja, wat moet die er dan nog van vinden? Die heeft geen idee hiervan. Nou, die komt juist met die inbreng waarvan je echt denkt... dat deze vraag nou wordt gesteld. Damn. Durft u 20 jaar vooruit te kijken? Hebben we meer vertrouwen in elkaar? Juist omdat op dit moment de druk op het landelijk gebied, de druk op het platteland aan het toenemen is, wordt ook al onze aandacht daar meer op gevestigd. En hebben we nu ook een kans om op basis van goede ontwerpprincipes, op basis van goede concepten en dus met het idee van iedereen moet mee kunnen komen en we kunnen mensen niet achterlaten, dat we daarmee verder zullen komen. En de energie die er in de gemeenschap zit, die moet je goed combineren met de druk die er op het landschap nu komt te staan. En daar kunnen mooie dingen uit voortkomen. Er is heel veel initiatiefkracht om juist die opgaves die nu heel actueel zijn, dus gezond eten, duurzame energie of een woningbouw, dat is hartstikke actueel. Dus je wil graag dat er iets gaat gebeuren. En op het moment dat je als overheid een soort partnership hebt met die initiatieven, kan het supersnel gaan. En heb je doordat lokale democratie gekoppeld is aan je overheidsopgave, heb je eigenlijk ook al een vorm van draagvlak. Kan het heel snel gaan. Dat we anders denken, daar de schoonheid van zien. In plaats van dat we dan denken, nou... We komen toch een beetje weer terug bij die eeuwenoude democratie. Van de gemeenschap die in gezamenlijkheid probeert zijn omgeving in te richten. Ja, klopt. Ja. Ik denk dat die kracht van de massa, dat wordt hem. Ja.